Hoi, ik ben Tom Lassing. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne en over een onderwerp waar ik de laatste weken weinig over heb gehoord. Het is redelijk stabiel, het front. Wel is het zo dat de Russen nog steeds aanval na aanval na aanval doen. Soms wel 70 aanvallen op een dag over het hele front bezien. En eigenlijk bijna allemaal worden ze afgeslagen. Er is maar één plek waar dat minder goed gebeurt. En daar hoor je de Oekraïners zelf bijna niet over. En toch wil ik dat gaan benoemen, want het is niet goed wat daar gebeurt. Het is niet direct dat het de oorlog zal veranderen, dat zeker niet. Maar de Russen hebben op die plek wel succes. Die krijgen eigenlijk iedere dag wel voor elkaar om daar iets te veroveren. Dus de Oekraïners moeten daar keer op keer toch terug. Ondanks alle aanvullingen, de munitie, de wapens die erbij zijn gekomen, daar gaat het mis. We gaan naar de Deep State Map. En we zijn in een Deep State Map en hier ligt Avdiivka. Nou, dat is natuurlijk verloren gegaan een paar maanden geleden. Dat was eigenlijk omcirkeld en toen ging het verloren. En nu zie je dat juist daar waar het eerst een hap uit het front van Rusland was, zie je nu dat het andersom is. En dit is al een maand geleden. Dus een maand geleden kwamen ze al hier. Nu gaan we door en dan gaan we kijken hoe dat dan uitloopt en hoe dat verder en verder. Dit is iedere dag. We zijn op 10 en nog steeds 10, 12. En iedere dag zie je dat die Russen verder komen en verder komen. We zitten nu op 18 mei en het gaat maar door. 22 mei. En je ziet stukje bij beetje wordt die ruimte die Rusland inneemt, wordt groter. We zitten hier op 31 mei. 2 juni. En dan zien we ze hier komen. Dat is 4 juni. Dit is de laatste. Dus je ziet, dat gaat maar door en door. En ze zijn al helemaal hier bij dat meer aan het komen. Hier gaat het niet goed. Het is een uitstulping en Oekraïne moet er toch wat aan doen wat mij betreft. Maar ze zitten gewoon met het feit dat bij Kharkiv, daar willen ze het ook schoon hebben. Hier is het niet direct een uitslaande brand in die zin dat er strategisch niet zo heel veel verloren kan gaan. Maar ja, je hebt wel land dat je verliest. En ja, daar moet je dan ooit weer terug gaan veroveren. Dus het is zo zonde als je daar veel verliest. En ja, dan is de vraag, wanneer gaat het dan gebeuren? Ik zie en hoor er bijzonder weinig over. Vandaar dat ik nu toch even noem. Heel dat front is redelijk stabiel. Oekraïners weten goed voor elkaar te krijgen om de Russen tot staan te brengen. Maar hier dus pertinent niet. Hier moeten ze keer op keer verder terug. Geen goede zaak. Ik weet niet hoe ze hier snel iets aan kunnen doen. Misschien is het pas als ze bij Kharkiv de zaak rond hebben, dat ze die Russen daar teruggeslagen hebben. Daar zie je op de Deep State Map geen veranderingen. Dus er gebeurt wel het een en ander, maar we zien het niet. Het is niet zo dat de Oekraïners daar de Russen al direct keihard aan het terugslaan zijn. Ook daar blijven de Russen maar aanvallen. Maar ik hoor wel van, ook vanuit de Russische kant, dat die aanvallen schandelijk en dan schandelijk verliesgevend zijn voor wat betreft de manschappen die de Russen verliezen. En van 1 hoorde ik al dat er 100 man gingen aanvallen en dat er maar 2 niet gewond terug zijn gekomen. De rest was of dood of gewond. Ja, dat zijn verliezen, die kan je toch niet gewoon zo blijven volhouden en dan niks winnen op dat punt. Ja, dat is niet te bevatten. Nou, hier gaan dus die Russen ook nog steeds maar door en door. Het is niet zo dat het onverstandig is van de Oekraïners om terug te gaan. Op het moment dat je teruggaat, die Russen veel verliezen en laat lijden, maar je gaat terug en je blijft zelf intact en je verliest bijna niks of zelfs helemaal niks, dan doe je het goed. Dan kan je morgen ook vechten. Dat wat die Russen vandaag hebben verloren aan manschappen en materieel kunnen ze morgen niet gebruiken. Dus in die zin is het tactisch gezien geen slechte zaak voor Oekraïne om het zo te doen. Dat vechtend terugtrekken, maar je bent wel aan het terugtrekken. Dat moet je niet blijven doen, want dan is op een gegeven moment het land wel op. Zo snel als het hier gaat, houdt het nog steeds in dat Rusland er 10 jaar over zou doen voordat ze heel Oekraïne veroverd hebben. Dus het is niet dramatisch, maar het is gewoon vervelend.
daar wil ik het voor nu bij houden. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!